mensen, welkom bij een nieuwe Nuzlocke Challenge. Ik hoop dat ik deze keer wel een Nuzlocke Challenge ga afmaken met opnames. Want het is al de derde die ik opneem en de derde waarbij ik zeg dat ik deze keer ga afmaken. Maar wie weet, wie weet. Ik druk de verkeerde knop. Maar ja, een Nuzlocke. Voor de mensen die het niet weten wat een Nuzlocke is. Een Nuzlocke heeft een paar simpele regels. Als je een Pokémon spel wil spelen. De regels zijn: als al je Pokémon, als je Pokémon feint, zijn ze dood. Je mag ze niet meer gebruiken. De eerste Pokémon in elke area is de enige Pokémon die je mag vangen. En als al je Pokémon in je party dood zijn, dan is het game over. Dat zijn de regels. Er zijn ook een paar, hoe heet het, andere regels. Maar die zal ik wel vertellen als de game gaande is. Maar momenteel, laten we gewoon even genieten van een lekker potje Pokémon. Zo, ik ga eventjes dit skippen, want dit is een beetje de standaard van introductie van als je geen ene kut snapt van Pokémon. Nou. Ik speel Pokémon al langer dan sommigen van jullie leven. Ik weet eigenlijk niet hoe oud jullie zijn. Het spijt me al heel erg van deze opmerking. Are you a boy or a girl? De laatste keer toen ik in mijn broek keek was ik nog een jongen, maar ik weet niet meer. Moet ik nog even opnieuw kijken? Mijn naam. Wil je mijn naam weten? Ik weet verdomme niet eens hoe je mijn eigen naam schrijft. Dit ben ik, jongens. Your name is Niels? Yes. Tot wel mee. Hi. We moeten hem even een naam geven. Huug? Nee, is Huge. Huge Jackman. Wie zou een goede rivaal zijn voor mij? Oh nee, het is Reverse Niels. Slijn. Oké, nu je alles weet van mij. Hoe heet jij, schatje? Hey. Oké, niet dan. Fuck jou dan. Ik ga wel verder met mijn moeder. Hey, het is zomer. Dat is niet waar. What the fuck gebeurt er? Oh ja. Boeien, dat hoef ik allemaal niet te lezen. Dus ik geef even wat over mezelf. Van, ik heb nog bijna amper deze Pokémon dinges gespeeld. Dus, ja. Ik heb Pokémon Zilver, Pokémon Ruby, Pokémon Fire Red, Pokémon Diamond. Heb ik allemaal gespeeld, maar deze heb ik nog nooit gespeeld. Dit is de enige die ik had overgeslagen, want ik heb X en Y ook nog niet gespeeld. Waarom loop ik alsof ik dronken ben? Oh. Wat een vrouw. Doe je handen naar beneden, je fucking faggot. Do you know Professor Juniper? Ja, ik denk het wel. She's a famous Pokémon researcher. Oh, nou, leuk voor haar. Do you want to have a Pokémon? Ja. Yeah. Ja, natuurlijk. Verdomme dit. What? That's a shock. Oh, I'll kick you in your vagina. Oh. Do you know what a Pokédex is? Ja. Yeah. Amazing how it... You want the Pokédex, right? Ja. Yeah. Step 2. Completed. Oké, okay, ja, leuk allemaal. Ja. Your... Sorry. X-transceiver? What? Do you know how to open back? Yeah. Okay. Ik kan blijkbaar nog niet op enter drukken. Of op start drukken. Oké, deze doen ze meestal ook uit bij
een battle scene. Ze doen een battle scene on. You can choose to save the game before Sea Gear launches in ProRed. Ah, dat is goed, jong. Hey, Nails! Oh, motherfucker, zijn er nog meer mensen? Wat, zei ik nou iets? Alright, let's go find a... Oké, okay. Ik beloof dat ik het nooit meer zal doen. You are exactly like what I heard. Ja, bitches horen altijd over mij. All the... Ja, tuurlijk. Oh, ik mag een Pokémon al kiezen. Oh, ze heeft een bril op. Daar zit hij. Oké, er is maar één manier om hierachter te komen welke Pokémon ik moet nemen. En dat is op de officiële nerd manier. En omdat het zo officieel is, heb ik zelfs mijn camera en mijn dobbelsteen erbij gepakt. Oké, dit is een D20. Een 20-zijdige dobbelsteen. En als die van 1 tot en met 6 valt, dan neem ik Snivy. Als die 7 tot en met 12, dan neem ik Tipek. Neem ik 13 tot en met 18, neem ik Ocelot. En 19 en 20, dan is het overnieuw rollen. Dus dat is 17, dus ik neem een Ocelot. Oké, een andere regel wat je gebruikelijk ziet in Nuzlocke is om je Pokémon's een naam te geven. En ja, die regel ga ik ook gebruiken. Ik heb ook nog een eigen persoonlijke regel hierbij. Waarbij ik altijd de eerste twee letters van de Pokémon's echte naam gebruik. Dus Oslo. Mijn eerste Pokémon heet Oslo, jongens. Ja. Nou, je... Yeah, ik heb een Pokédex. Waarschijnlijk wil die klootzak ook nog met me vechten. Ja, ja. Wil je vechten? Hey, homie. You wanna fight, mate? I'll knock you the fuck out, mate. Yay. Ik heb ook een Pokédex. I thought of something cool. You both have Pokémon, right? Ja, zie je wel, we moeten vechten. Oh. Ja, yeah. Come at me, bro. Tss, jij hebt je Pokémon niet eens een naam gegeven. Wat ben je nou voor Pokémon Nuzlocker? Ah, die voor jou sneller? Bullshit. I won't forget the pain you just put my partner through. Hey. Suck my giant middle finger. Gewoon. Gewoon tackle spammen, jongens. Dat zo win je de eerste battle. Gewoon tackle spammen. Zie je? Oh mijn god, hij is een level omhoog. Bijna twee levels. Ja, yeah, 500 pokédollar. Zo. Ik ga trouwens niet boeien aan, hoe heet het, alle gesprekken. Ik ga het echt skippen, jongens. Oh. Ja, ik snap het. Je hoeft het me niet uit te leggen, ik snap het al. Waarom zegt ze eerst van, oh, snap je dit? Dan skippen we het wel. Maar in dit geval is het zo van, ja, dit zou je waarschijnlijk niet snappen, meid, kom maar.
Oh, ik heb nu al pokeballs, dus mijn Nuzlocke is nu al begonnen. Pokémon Nuzlocke geluiden. Ik snap al hoe ik Pokémon moet gebruiken. Het is geen fucking rocket science. Ik koos geen Ocelot, ik koos Oslo, bitch. Oké, ja, de B-button, yada yada yada. Heb je nog iets voor mij? Nou, ik heb een town map. Pitchin! Waar are the two town maps? Wat even, ik had het. Ik ben toch Niels? Of had ik mezelf naar slijm genoemd? Anders wordt het fucking heel verwarrend. Hey Niels, you can't go out without. Oh. You're with Ocelot. Ja, ja. Oh, ik heb ook nog een potion. Oké, dit is dus bij een andere regel van Slugs. Dat is om potions te gebruiken in battle. Om geen potions te gebruiken in battle. En ik zal deze regel volgen. Behalve als mijn tegenstander ook een potion gebruikt. Dat geeft mij recht op één potion. Nou, ik ga dit skippen en... Zo. Dat hebben we ook geskipt. En hier komt mijn eerste Pokémon, vriendje. Oké, dit is mijn eerste partner. Het is een... What the fuck is dat? Hij ziet eruit als een stoned bever met zijn rode ogen. Oh man. Is het echt, man? Is het aan het gebeuren? Wow. Jammer dat ik hem niet de naam Stoner kan geven, want ik had het zo gedaan. Dan kan het wel, maar het volgt dan niet bij mijn eigen regels op. Yes! Denk ik. Ja, kunnen we mijn naam geven? Even kijken. Dat is dus... P. A. Dat is Pawner, jongens. Als een Pawner, maar hij doet het met zijn pootjes, met zijn paw. Een Pawner. Hey bitch, wanna fight? Nee? Oké. Hey kid, wanna fight? Nee? Oké. Oh, want iemand met me vechten. Nog een potion. Oeh. Ah, weer een stone bever. Sneer. En de crowd goes wild! Oh, hij weet al Watergun. Nice. Gozer, je haast dat een fik. Dude, ik ben nog steeds... Zijn er allemaal zo'n fine looking ass dudes? Je hebt er wat problemen, gozer. Maar je haar stond wel een fik, dus... Ja. Yeah.
Laten we eens kijken wat voor een stats en alles ze hebben. Oké, even kijken. Even kijken. Hoge attack, middelmatige defense, hoge special attack, middelmatige special defense en middelmatige speed. Pak ik mijn leven. Hij is mischievous. Ah, fuck. Heb ik natuurlijk weer. Likes to trash about. Hij is een modest en dat is een quirky nature trouwens. Oké, modest nature en wat zijn juist stats? Vrij middelmatig, maar je bent ook veel lager level dan Oslo, dus laten we dat... Maar ja, weet je wat, laten we dat gelijk even gaan aanpassen. Vind ik hier ook. Zijn hier nog wat... Ik weet niet wat dat altijd deed hoor. Maar laten we even, hoe heet het? Palmer. Even vooraan zetten en hem even level uppen. Oké. Ik ga even Palmer dezelfde level maken als Oslo. Dus be right back. Oké, dus ik ben eventjes in een andere area. Dus dat betekent dat ik ook een nieuwe Pokémon hier kan vangen. Dus laten we dan gelijk even kijken welke Pokémon het is. Zie je dat? Ah, een Sunkern. Een Sunkern? Sorry, Sunkern is nog steeds zelfs veel slechter dan zie je dat. Oh, ik wil jou niet eens. Oh, holy shit, ik heb hem bijna weer. Dat ding wordt toch later een... The fuck wordt dat ook weer? Wordt dat een Sunflora? Nee, laat ik het niet nog een avond doen of domme is die dood. Volgens mij wordt hij Sunflora. Nou, zullen we hem vangen? Zullen we hem vangen? Oh ja, we moeten hem ook nog een naam geven. Ja, ik weet al een perfecte naam voor hem. Omdat hij zuigt, zakling. Officieel is het ook een nieuwe area volgens mij. Laten we even kijken. Ja. Het is een nieuwe area dus. Laten we eens kijken wat ze hier hebben. Oeh, een hond. Een Lillip. Lillipup. Tackle. Kom op. Vermoord me niet als slow. Oh. Kom op. Want ik weet al de perfecte naam voor hem. Ja, natuurlijk wil ik hem een nickname geven. If time is money, I'm an hour band spade. Lil Wayne, de vrouwelijke hond. Is de juiste plek waar ik mijn Pokémon kan restoren?
Oh shit. Ik wou maar niet ontmoeten, want ik was toch aan het trainen, maar hier is hij dan. Hier is mijn rivaal. Ik had hem Slijn genoemd, what the fuck? Hij heet Niels dus, oké. Okay. Maar blijkbaar hebben we het nu al bij Niels. Best, ik kan hem in leven, jongens. Heeft hij meer Pokémon dan dit? Nee, hij heeft er maar volgens mij maar eentje. Maar Palner heeft hem ook veel schade toegebracht. Yikes. Als hij me nog een tackle verkoopt, dan ben ik de lul. Ik ben bereid om Suckling te verliezen. Waarschijnlijk gaat hij nu weer een leeraanval doen, dus... Even kijken, wie heeft er de beste speed? Hij heeft ook meer help, oké. Okay. Ik ga Oslo er weer in gooien. Ja, zie je wel. Ja. Yes. Nice. Oeh, Suckling leveled up. En bier. En Ingrain. Ik weet niet wat Ingrain precies doet, maar hij heeft het nu. Wat doen zij allemaal hier weer? Oh, haar naam heet Wife. Ja, ja, yada, yada, yada. Het boeit me allemaal niet, want het is... Maar is het dan het einde van deze eerste aflevering? Ik hoop dat jullie ervan hebben genoten. Laters.